Woensdag gehakt dag bij slagerij Ashroef. Dat we bigge barbeeks in Californië. Im sabi Sodom. Nesto kots komt een latoe. Goodfellas naton. Tukkie Noordse Zuid. Tovenaar zee a kanaal. De bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. MSD, zij zit Afrikaan. Bikers unit in de stad. De CP, penitentiaire ambtenaar. De comité gedetineerde VIP'ers die Vaseline momenteel met die na een decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig, gezegd, in UAG-programma. Tapadek. Wel, in geberekend taxi de krantenkoppen. Lik voor bij Jerkba in Bagdad. Taki, de regering mag niet bemoeien in bedrijfsvoering. I am gold. Zo. We arkisie, luister, hoor, begrijp en staan voor zijn gebeur. Want a kwestie I am gold disi. En me kwalo broeiadores en commodores. Sinds die 28 juni. Da apokunoku. A ukam man Trump kom sa abigi fire. Ik heb het over Virgil Alabutu. Dat sinds toen koef kafisatie ben komen te wanen. Brandon Lee ben ticket verschillende werktuigen dappen. En im geberekende a productie ben tapu di pa. Sinds toen der tijd. En lek van Juventus Sabrina. Dat is I am good. Geen 7 even. Dat je teken en gewoon naar huis gaat. Dat wist next no taekwondo. A sentiment e paisandu. Normaliter. Nee. I am good. Nou een productieproces. Ben na continel a productie moest de. Want no na koef kafisatie e ticket a heer management team. Dat pe gelijk 1 keer ticket direct. Zo. Wel im geberekend taki. Maar in Atori. Bij 325 contractors. En dan nog een laftori. 325 contractors. Uno sabe de man is nap Chief Doty of Chief 17 tank. Meneer begrijpt wat het is eigenlijk. Maar dan nu de multinational begint te uno maar verleng. Wegens externe omstandigheden. Kan je nou of de man te bel me nu maar take op nou. Wegens externe omstandigheden. Dus zaken buiten een bedrijfsvoering heen. Zo. En dat Juventus Sabrina. Dat Alasansa e gebeurt ja in Isle of SMA, Suriname, Akondre Pewetang. Tussen Atumak, Humak, gebergte de Atlantische Oceaan. De Marowijnen en de Quarantijnrivier wordt besproken waar, zeg het zo, in Biggie Osof Kondre. De Nationale Assemblée. En im gebreken naar zeggen van de eerste onder de gelijken. Ik heb het over de vrouw met de grootste achterband. Jennifer Geerling Simon. Voorzitter voor DNA. Biggie Osof Kondre, dat ik eigenlijk dus volgens de regels en wetten, want daarom in een ontspannen programma die stappen dek zei je volk 5 jaar ik ba, dat altijd weet tegen dat ik ano in wang zo wetang. Je weet het. Ano in wa agu staat wetang. Er zijn regels en wetten. En zolang er geen wetten zijn geschonden, dat is de regering aan handen en voeten gebonden in de kwestie waar 325 contractors nu zijn bedankt. Je leesaantekening en Volvo. Tapadek. En het managementteam, grondrechten der inheemse en tribale volkeren in Suriname, MT, krijgt hulp van het traditioneel gezag in een conceptwet over agroletti. Want ator die snackbataxi-bedrijf na continel jeratori. Want ook toe Thea Jubultranga, Theo Jubit
Dana Zuiver, voorzitter van de Vereniging van Inheemse Dorphoofden in Suriname, Wits. Isabi Anna Wits, die reis staat en gigas. Zade Japanese boy meer verlaag. Isabi toch epot biggie pipe gang ay race. Isabi toch nee Anna Wits. Dat we bedoel. Im gebreken taki. De sessie met de traditionele leiders was onderdeel voor een uitvoering voor een stappenplan ter realisatie voor een wettelijke erkenning van de grondrechten van de inheemse en tribale volkeren. Arkiboom. Tribale volkeren. Na den volku ze elibi a people. Ze elibi the people of the bush of the people. The people and the bush are one because they live with the bush and the bush lives with them. So. Nee, mi hoop dat je staan voor Zamiranda taxibedrijf. Net. Zo. Maar ik gebreken taki. Het gaat hier om een historische doorbraak. Want ik gebreken taki. Na altijd de man bij lobetek akik. Tak eigenlijk in een makar wangudu ingi. Manu de ingi straf tak ne uno acceptera sandis jare. Wako fetigi igi groleti jare. Want fos bende. Na di Columbus Londri na leja aman kolai oliele. Ubente jak zo. Je leest haar tekening en valfu, maar het wordt een historische doorbraak. Dat na een streven sande dat er werkelijk een wettelijke erkenning kan komen die de grondrechten voor de inheemse en tribale volkeren dan Wesley Misijang, voorzitter voor AMT en kapitein Ricardo Pane van Galibi, de matakno dat hij mij ondersteunen zijn technisch en ecologisch. Zo, wel wij ben en blijven benieuwd. Dek. En in sab even na apoku. Ebola. Nee, zeker aan apoku. Maar een kwestie ebola. Nou een ernstige kwestie. Dus bijna if ja matief luchthaven. Biki melde ding. A bedteam. Leo la meisi dat bevawa kan ayu aigo. Maar alle de trasmatapa vloer u voorzichtig. Want mogelijk. Nee, laat me jullie niet zomaar bang maken. Maar ebola in de ernstige hanging. Reizigers afkomstig uit de Democratische Republiek Congo vertonen geen verschijnsels van ebola. Of in het gebied waar ebola... Wacht. Wie zegt dat? Even verstaan, boem. Want vermoedelijk, want ebolist dorosernang. Vermoedelijk. Nee, luku nanga bepalen zijn in het tekkan. Snap dat? No, me grappen. Vooral fijshim na dat akatakba. Snap dat? Je begrijpt, ja, me bedoel zo. We ebola met baso en al. Tacklebox kan tegen Juventus hier, zo. Dus voorkomen is beter dan Chinezen. Want uno kan tak genezen. Want na Shio, Shiseipsa, Daddy Murphy, o tegen Juventus, zo. We arkisi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Alhoewel er geen risico is in dat gebied voor Suriname, dat UNETEC Noah Kaas, de immigratiedienst van Barbados, had Suriname op de hoogte gesteld dat een reiziger uit de Democratische Republiek Congo aan boord is van het KLM-toestel. Dus im gebreken taki na 18 augustus een melding dat komen te wanen. En dat de man tak UNETEC Noah Kaas. Want de WHO, de Wereldgezondheidsdienst, baby meldde dat een epidemie bereken uit Baka. Een ebola-epidemie. En een ebola. En dat dansje weer bedoel. Dus dat im gebreken taki, dat abief de voorzichtig. Je leest haar tekening en valvo. Dek. Yes, you assi, you pick up, you wagi. Hey, stop. Ano grap ube meki. We tegi ernstig assi une verzeker. En asan dat nee, ano grap we meki wade je al lang gemeld. Maar beter toch ube tek asan in overweging. Want arki luister, hoor, volvo, san gebeur. Auto rijdt paard dood. Samsa. Dus horsepower meet horse. What happened to the horse? He's dead, of course. Zo, sorry, Tori, zo. Een auto reed over de Welgedag Zeeweg, komende vanuit de Indi Ragandiweg, gaande Magenta Kanaal. In gebreken taki ter hoogte voor een middelbare school. De bestuurder rij nakwa asi. Una sap eva asi die richting verleen voorrang. Una sap dus nee, we tasten nog over een heleboel zaken in het duister. Want eigenlijk als ik nap gewoon op de straat, lekker bij rij- en voertuigenbelasting. Zo boem, Jaap Chief Dotti in het dribi. Oh, zo. Sari Tori, contact acidisi. Maar in gebreken tak bij paarden praten we over edeldielen, toch? Dus het is een edeldier. Dus dat in een tak een paardenkop. Je zegt een paardenhoofd. Nee, en een ernstig ude, na een faculteit der ecologische wetenschappen. Je volvo no de. Maar in gebreken taki, baka die a autobestuurder. Nak a asi, dus horsepower commit na een horse.
En hij sap is that, of course. Maar dat bestuurder las controle abra een voertuig. Kon schat zo Dorothy in agotro. Wat agotra no was so gotro no wagi denaini. De santek akarina disi. Vis ruit bos neer zo gofina. Adak sak maar lekker door. En hem gebreken taki ook toe in een proces disi. Daar man ko rei nak one peep. Isabi, isi? Je begreep wat ik bedoel? Zo. Dus dan bij barbecue. A driko fu SWM drink is je met tegen toch is aan de zomer met kotaluku na pobia man gram chinda zo. Dus met bar met tante Jopie zei vol voor wat dekologie no de toe arki. Zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want bakken aan ongeval die zie. Dem gebreken taki sleepwagen bij Abif kon streep awagi die spoor uit agotrorappen. Maar dem gebreken taki. De bestuurder heeft gelukkig geen letsels opgelopen. Maar wacht die, het einde artikel. Wacht, maar zomaar nou weet je die schrijven artikel is. Dat vast aan het einde zo. Fafa asidan. Ambulance kon tekenen, sleepwagen kon tekenen. Niemand die meer wat. Jongen, maar safe zangen de man, jongen. Mijn mitanga wie heeft dat katholisch. Jongen, maar jongen, gewoon een horse, mitanga horsebouwer. En een horse kon Daddy Murphy. Saritori. Ta, pa, dek. En im gebreken taki, tok. Wie heeft dat ei gelegd en eventjes. Tok. Wie was daarover in overleg? Zo, maar wacht, wie heeft nu uiteindelijk dan die prijs gezet? We Arki, zie, luister, hoor, begrijp, staver. Volvo, zij gebeurt in een specifieke kwestie. De overheid en deze ministerie van LVV laat de vissers vissen naar landbouw, veeteelt en visserij. Im gebreken dat samen naar HI, ministerie voor Businesszaken, na sinds 10 juli. Dat de man in gesprek met de associatie van pluimveesector Suriname, de chickenfokkers, is de massa en doe een pluimveefokkerij. Zij, nee, fokker me leggen uit helemaal, maar fokker is kweken, dus Luca Radio, zo vriend, moro, doen jullie een beetje anders, man. Wel, hem gebreken taki. Dat in een gesprek is die komen te wanen. De bedoeling ben de Fukan Dorothy one boomprijs. En iedereen was erbij die iets weet van die sector. Ube ab Neresh kan rai. Suresh Sip Budat Pandey. Anjali Jangru. S. Time van SP. Hilversum van Helischek. En in gebreken taki. Dat want ik alle de maar in een sector kou of takatori. Want in gebreken tak tijdens een overleg. Dat in gebreken taki een prijs bij de heel belangrijk zijn. Want hoe betekent ik ba. Het leek erop alsof er een broodje bedreiging gemaakt was voor ze. Want ze zaten aan tafel met chotelal toen der tijd. Leek wel echt een broodje bedreiging. Maar in gebreken taki. De overheid heeft ten alle tijden goed overleg met de met de pluimveesector. Voor het geraken tot een goede prijs. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En bigaman, ik ben de etef besingen de ina tank tak. Bigi moro ding. No de feti suma bigi moro ding. Bigi moro ding, suma bigi moro ding. No de feti suma bigi moro ding. Wakti, suma takabou oso moro ding. E suma takaibo moro ding. Sumatak bouw man. Ore. Spangwan no boom voor San City Center in Aboboude kom. Nee, Arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Terwijl oppositie naar een coalitie en Mektrobi over wie meer huizen heeft gebouwd. Dan meneer Mahinderlijk Yogitak, ik kan mijn mannetje staan. Geef me tijd. Geef me tijd toch naar jou. Mek a hervolactie. Geef me tijd. Want im gebreken tak aan op chinso de we en koro. Lek fabigi smabotaki. Sylvana de pom wordt zuur afonswa. Lees en gen tak luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Tak tot en met nu toe. De eigen overbouw oso. Nanga gibeschikking. Daarna NDP. Je bribatori. Mevrouw Roselli Cotino. Juk en gelijk een herdershond. Tak waar zijn die oranje huisjes? Zo, ze wil Curaçao zien. Je begrijpt. Het was een beetje alsof koderen. En dan vraagt men zich af. Waarom we zo weinig stand-up in Suriname hebben. Nee, dus even pres, Jurantje. Je begrijpt. Nee, even. Grantje, je verstaat wat ik bedoel. Een oneerlijke concurrentie. Want we moest orgaan een show. Zeer karta. Maar gewoon zonder...
Maar ja, nee, ik denk dat we appointeren voor de vergadering over dat Sandisi. Maar in Biggie Osof konde de Atori het taxibedrijf Continental over wie heeft meer gedaan dan een ander. Terwijl we een bouwfonds komen te wanen in alibi, speciaal Gidesma sa eigenlijk tacklebox kan tikken ding en bangi neewantek kan stap ding. En ik ben tegen een sanikba, want ik heb ook gelukkig in de bouwsector gewerkt. Ja toch, dat met baarden lek nali nanga maiki tapa urokono de tapa bouwsector is vast aan ego toch zo. We arkisi, luister, hoor, begreep, kijk en snapper. Wan belangrijk boskopo mikisi die me op 21 jaar. Nadat Cedric in het leven hoef je niet altijd geld te hebben, maar je moet wel kredietwaardig zijn. Maar Gidesma die no kredietwaardig, dan kerkelijk affonds, moest je een fonds swagideng. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. En im geberekend tak maar bif actie alla den dames voepara de aandacht even. Ja, plet. Pokorni, Piqué, Piro, Gambir, Fient, Kakao, Yesi. Wan meere, wan taki. En mi denk me abif actie. A trotse parama an of me. Tak zeep ze eigenlijk. Ataki true. Want de tak even no kruisje dekens nanga wa ma in para. Dat die door hemel gado actie zij doe. Zo. Liba antwoord gide even. Maar jonge man in para aangehouden voor seksueel misbruik. Stop. Horing. Ernstig idee. We arki zie. Luister. Hoor. Begrijp. Kijk, Volvo en Stanford zijn gebeurd dat in para we arki. Een jongeman in de leeftijd van 21 jaar. Wakti 21 jaar. Dan taki hem geberekend taki na hyperactief. Crashes Pompidou. Wilhelmina Nax Kasekoloko Continental Jones Sukursanit na baka scratchy. We arkisi. Desondanks amakis wan uitnodiging. Je want geen stampertje. Dan man Dorothy like Scooby-Doo. Woef in adipi. Gelijk aan melden aan. Maar dan man vergeet hij. Dat amakis wan uitnodiging voor een thuiswedstrijd. Maar het is in een mini aspine. Een mini is het een jeugdcompetitie. U16. Zo. Dus 15 jaar. You no kan make yupchi ede. Denk you biggie ede. Zo. Wel im geberekend taki. De AVVS, de moederbond. Moeder kwam thuis. Want eerst was het piep, zei de muis in het voorhuis. Want niemand was thuis. En toen was uitwedstrijd controle thuis. En het thuiswedstrijdplay in een jeugdcompetitie. De mamsel, moederbond. Komt Dorothy, China Eastern, hard in een strafschopgebied. Sang wijdbeens. Ik bedoel, gelijkbeens. Ja, dubbelbeens, ja. Overtreding in een strafschopgebied. Dus naar like Suelle Shepherd en Mabro like referee. Vriend! Direct alongo luka var. En in afar als je overtreding attack, nee. Teka telefoon, tekate en ze belde gelijk de politie. Uno Sabrina heeft amma komt een dokter in een baboon katapult. We weten het nog niet, maar Soko Jeremia tak na hetere lek wan chetre gelijk a teka telefoon zo. Dus aboy is 21 jaar. Beluke kon vaak en bij dem chin. Is op de mini boyo toch? Die kleine boyos die gewoon op de doen. Wij zeggen de chin boyo toch? Schrijf voor dem bite size. We mogen gaan af 21 jaar op typisch advies. Je hebt mini boyo, medium boyo, large boyo. Maar hoor die bezig liever naar een tanta boyo. Dat is niet kan nou een enkel probleem. Je begrijpt wat ik bedoel. Maar hem gebeuren hem daki in Atoridisi. Dat een man kon Vaseline gelijk. Hij is aangehouden en in verzekering gesteld wegens het bedrijven van seks met een minderjarige. Zo. You know kan make you chi ede dengi you biggie ede. Tapa dek. En PUB verwacht voor kieswan protest tegen een wateroverlast. Dat is dat protest tegen wateroverlast afgelast wegens wateroverlast. Is je? Maar zij nou kon dus je protesteer omdat je biert is zongen. En omdat je biert is zongen, make you nog protesteer. Maar na juiste day voor allemaal weer hoe laars. Dat u protesteert, dat de meisje zeiden we protesteren. Nee, het is gewoon een idee. Het is niet gewoon een wateroverlast protest daartegen afgelast wegens wateroverlast. We een sap if des maar dat een centrale markt. Ben je ook toe van plan om te protesteren tegen het water. En misschien zijn ze weggerend toen ze het water hebben gezien. Maar wateroverlast noemde ook toe het teister aan centrale markt. Zo.
Wel is op tak John Lecton. Ben Gwen jump weer in laars. Gewoon een schweef goed op de tractor. Dus hij heeft wel zeker zijn laars. Uno sabi van me weer laars. Die allemaal dat misschien wordt de gelaarsde markt. Maar oplossing moest komen te wanen. Want zo is het de waterigste markt in heel het Caribisch gebied. Je kan drijven naar je stand. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. Wintiwai lantipai, als je door had gezegd, ik ben kiespai toen der tijd, je weet het zo. Wel in gebreken dat het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie heeft een aanvang gemaakt met de aanpak voor een waterprobleem. Dat ben na Wintiwai, want de massa sababirti Wintiwai, saptak daarbij geabonneerd op water. Met tegi, ben wel eens gaan naar 2 ton pick-up, dat ben pasielijk van ben go direct maar bivrem. Want je saptak een filter voor akarmelita dat na lage zaal. Tackle-box of tegen Juventus. Oh. We RKC. Luister, hoor, begrijp, kijk en Volvo. In deze, dat is men nu al bezig. Voel ik een oplossing samen naar Openbaar Groen. En ze gaan het samen doen. Met de bestuursdienst voel ik nu de taki fa de man kan bigi chawan to oriëntatiebezoekjes. En tijdens de oriëntatiebezoekjes die zie, de man China Eastern tak verschillende lozingen en trendsen na Sam gevallig zijn gebeurd in Bagdad. Tak want to inrit per eigenlijk duikers bem de na orno poti den duikers na gewoon leitervloed sandam poti tapasan na santi pa water go so. Maar im gebruiken taki na ontwatering voor Wintiwai de mij bigi mekwa aanvang tak spoedig niet binnen lang maar binnenkort dat de man China Eastern taka water ne leg beslag op Wintiwai moro. Wintiwai lantipai nee want jo kies pai. Decologisch bekeken. Wel onderzoek in 6 corruptieschandalen is nog gaande. Dat zegt PG, de procureur-generaal Roy Bainachpande. Want je kent die tune-tak, if corruptie no bende, de boy zo, if corruptie no bende, jongen. If a regelarij no bende, if a set me, if corruptie no bende, ando man bosker zo. We hebben pot 51. We RKC. Luister, hoor, begrijp, kijk en Volvo. Naar zeggen voor een procureur-generaal. Dat in 6 corrupt schandaal. Dan tori de gaande het onderzoek. We praten hier over corruptie na telesuur. En naschoolse mekinyang opvang. Lek van een hele meneer voor de tweede keer ben taking. Carifesta. Oh, er is ook al Carifesta gaande. En Suriname is ook aanwezig. Suriname daar succes. Maar we praten hier over die andere Carifesta. Bij de vraag. Bekongelijk is dat een vraag. Ze hebben me kwalos maar raak. Pa moni de waaier. Zo, horen. Ook toe een aankoop voor een ambassade te gebouw. En wantori voor een scheepvaartmaatschappij Suriname SMS. En konen voor gitatori. Voor de maas net Suriname's beste boeven SBB. Isabatori toch. Kantoro basisuku secretaresse, secretaresse beetje 17.000 migado jongen. Wat moest ze zo allemaal aftellen, aftellen, imigado, wat deed ze zo? Maar in 6 corruptieschandalen, dat onderzoek de gaande eten. Weet je, ben de decoloog, afgestudeerd van decologisch faculteit, gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.